Goedenavond, lieve mensen. Wat fijn dat jullie er weer zijn. Hier is Bob de Zomer met vandaag een zeer zwaar moeilijk filmpje. In de comments werd mij gevraagd om deze maar eens uit het archief te trekken en met jullie te bespreken. Maar ja, eigenlijk heb ik er al spijt van voordat ik eraan ben begonnen. Want dit is me werkelijk een goed zootje pure wappie shit. Echt waar. Ik wil van tevoren een disclaimer maken dat dit allemaal niet mijn woorden zijn. Waar moet ik beginnen? Luister, dit is echt gewoon... Als er iets met mij gebeurt, hè, dan zal het waarschijnlijk wel met dit filmpje te maken hebben. Ik heb een script geschreven. Eens kijken, hè, wat ik jullie ga vertellen. Nou, dit verhaal is behoorlijk ver verwijderd van het normale spectrum. Zelfs voor de wappies. Waarschijnlijk bij de wappies gaan de oren gewoon klapperen. Omdat ze dit filmpje hebben gezien. En ergens hebben de wappies mij wel gemotiveerd om mijn kanaal terug van pensioen te halen. En misschien dat dit nou een wisselwerking gaat hebben, dat ik met dit filmpje de wappies ga motiveren. Want dat het allemaal niet klopt, dat blijkt hier wel uit, ja. Kijk, de wappies die hebben wel het gevoel dat het niet klopt, maar die kunnen dat niet goed benoemen. Die komen nooit met bewijzen aanzetten, eigenlijk, hè. Dat is een beetje het probleem van de wappies, daar wordt altijd op afgerekend. Maar ik ga jullie eigenlijk gewoon te veel bewijzen geven. En het is geen opruiing. Wat je ermee doet, dat moet je allemaal zelf weten. Maar het zou eigenlijk wel beter zijn om hier iets mee te doen, ja. Ja. Zeker. Ik wil jullie ook waarschuwen om werkelijk ver uit de buurt te blijven van deze meneer. En alles waar hij zich mee omringt, waar hij bij betrokken is, dat is gewoon allemaal geen zuivere koffie. Waar, hè? Deze meneer. Dat is eigenlijk wat mij opvalt. Laten we eens beginnen. We gaan een uitstap maken naar de hardcore wappie uithoek van internet. Ik ben geen voorstander van dit soort onderwerpen, omdat ze uiteindelijk meer vragen opleveren dan antwoorden. Maar dit is materiaaltje, jongens en meisjes. Dit is echt iets voor Juri Platen, Misha Kat, de soevereine wappies, de pedomafia, de platte aarde. Ja, dit is de beste super paranoia complottheorie, waar nota bene Jacco Silvertand mee komt aanzetten op History Channel. Ja, dus je kunt het allemaal zelf gaan nalezen. Hier, hè, ik heb geen zin in een copyright claim. Hier, hij staat gewoon erop. Bekende van mij heeft deze erop gegooid. Vroeger. En die werd alleen maar verwijderd de hele tijd. Dat was eigenlijk best wel raar. Al die afleveringen van die Cities of the Underworld, die stonden erop. Maar deze, die werd de hele tijd eraf gegooid. Ja, we hebben gewoon volgehouden totdat ze er eentje over het hoofd zagen. Schijnbaar. Haha, sukkels. Maar ja, dit was dus niet de bedoeling dat dit publiek archief werd. Dat moet je ook eventjes snappen. Hè? Misschien dat ze hem wel eraf wilden omdat hij gewoon veel te veel gezegd heeft hier. Dat kan ook. Ik verzin dit niet. Zolang het als fictie en fantasie wordt gezien, is er eigenlijk geen probleem.
Maar het probleem dat in de laatste jaren is ontstaan, is een heel opmerkelijke. Namelijk dat mensen deze fantasie daadwerkelijk als waarheid zijn gaan gebruiken. Dat maakt de hele toestand erg bijzonder. Beste Alain Garnier, waag het je niet een zorgmelding te maken om dit filmpje. Want hoe langer ik hierover spreek, hoe gekker onze provincie Limburg weer eens uit gaat zien. Ja, echt waar. Mensen in de rest van Nederland zullen denken dat hier echt alleen maar wappies wonen. Ja, ik begin eigenlijk bijna ook te denken dat hier alleen maar wappies wonen, maar goed. Ik heb er andere redenen voor. Oké. Dus wat zegt hij allemaal, die Jacco? Je moet maar zelf eens dit filmpje kijken. Ik ga het niet helemaal afspelen voor je. Hij begint door te stellen dat alle gangen achter elkaar in de Sint-Pietersberg 300 kilometer lang zijn. Ja? Dat is gewoon het eerste wat hij zegt, is eigenlijk al gewoon niet waar. Oké? Vrijwel alles wat hij roept hier is gewoon raaskal. Ja, juist. Vrijwel alles gewoon. Hij zegt dat als je alle gangen achter elkaar plakt, dat je dus 300 kilometer aan gangen hebt. Nou, in de algemeen geaccepteerde bergliteratuur wordt altijd het getal 200 kilometer genoemd. Dat was ook nog voordat de helft werd afgegraven door de NSI. Dus tegenwoordig zal er 100 kilometer aan gangen over zijn gebleven. Ja, Silvertand overdrijft hier. Dat is in het begin, als ze in dat autootje zitten op weg naar die groeven. Dan vertelt hij dat, 300 kilometer. Nou, vervolgens hebben we meteen ook weer een mooie. En dan zegt hij dat ze in de middeleeuwen begonnen met een gang die grofweg 2 meter hoog was. Het is trouwens één groot neurolinguïstisch programmeren. Dat afleveringetje. Ze zijn totaal niet kritisch. Hè. Het is alsof de presentator en Jacco zelf alle twee gewoon het hele filmscript lopen op te noemen. Want die presentator die is ook gewoon niet kritisch. Die hoort gewoon erbij. Nou, hij stelt dat in de middeleeuwen dat ze begonnen met een gang die ongeveer 2 meter hoog was. Nou, dat klopt al gewoon niet. Ik ben zelf wel eens naar het plafond gekropen. Ja, via zo'n doline. En dan kom je daar bij zo'n oud werkfront, weet je wel. Er zijn niet veel plekken, maar ze zijn er wel. Nou, het eerste wat mij opviel is dat je daar gewoon niet rechtop kunt staan. Nou, ik ben 1,85 meter, dus als je er niet rechtop kunt staan, dat gangetje was zo 1,60 meter of iets, was het hoog. Ja, ongeveer zo breed. Ja, dat je er, ja, als een mens. 2 meter breed was hij misschien. Maar hij was geen 2 meter hoog. Dus dat deed mij toen al vermoeden dat die mensen die dat gemaakt hebben, dat die gewoon rechtop konden staan bij 1,60 meter. Dus dan waren ze behoorlijk klein. Ja, en dat strookt dan weer goed met die Romeinen. Want van de inheemse bevolking was toen al bekend dat die een stuk groter waren dan die Romeinen. En die Romeintjes die waren maar 1,50 meter of 60. Zoiets. Dat is algemeen bekend dat maar kleine mensen waren. Ja, dus het tweede wat hij zegt is gewoon niet waar. Simpel. Kijk, en zo begint dat dan al. Hè? Hier, de zogenaamde expert die we aan het woord gaan laten. De zogenaamde expert die flapt zich maar wat eruit wat allemaal niet klopt. Oké. Vervolgens laten ze een animatie zien. Ja? En de animatie lijkt in de verse verte niet op een reuzentrap ontginning. Dus dat is ook weer gewoon verzonnen. Ze vragen letterlijk een Amerikaan 10.000 kilometer verderop om er maar wat van te maken eigenlijk. Hij zegt dat de kennis uit het oude Egypte kwam. Ja, dus Jacco zegt van de kruisvaarders gingen naar Jeruzalem, kwamen dan terug en namen de kennis mee uit het oude Egypte. Daarbij maakt hij trouwens geen onderscheid tussen kruisridders en Hij maakt geen onderscheid tussen normale kruisridders en tempeliers. Dat is hetzelfde volgens hem. Ja,
Ja, dus dat, ja, oké. Tempeliers was een orde, die waren opgericht om de pelgrims te beschermen. Dus vervolgens weet hij niet het verschil uit te leggen tussen pelgrims en tempeliers, schijnbaar. Dus dat is hetzelfde, volgens hem. Maar goed. Lijkt mij dan weer, een gewoon sterk verhaal. Dus de kennis komt uit het oude Egypte. Weet je wanneer dat was, het oude Egypte? Dat was weer 2000 jaar voor die Romeinen. Dus die Romeinen, die zagen al vet oude shit van die Egyptenaren. En dat was toen al 2000 jaar oud, eigenlijk. Daarna zegt hij dat dit de eerste keer was na de Egyptenaren dat de mens weer grote gebouwen ging maken. Oké. Jongens, dit is werkelijk, het is alleen maar spetterpoep wat die vent vertelt. Er zit niks fatsoenlijks tussen gewoon, daar, op de History Channel. Ja. Het is gewoon wat jullie willen horen. De volgende keer komt hij terug, zegt hij dat aliens de boel gemaakt hebben. Ja, what the fuck, gek. En dan 10 jaar later loopt hij er in de kaast op. Oh, de aliens hebben dit gemaakt. Ja, want ze kunnen geen boeken meer lezen, ze kunnen alleen nog maar tv kijken. Dat is me ook een beetje opgevallen. Dus, hij ontkent heel het Romeinse Rijk. Jongens, de historische moppetrommel van Valkenburg. Nogmaals, hij zegt dat dit de eerste keer was, na de Egyptenaren, dat de mens weer grote gebouwen ging maken. Oh ja, en wat ik jullie allemaal heb laten zien dan, het Colosseum en het Pantheon en de Engelenburg en zo, dat bestaat allemaal niet volgens Silvertand. Snap je? In Italië zouden ze die in een dwangbuis ritsen en hij hoefde zich geen zorgen meer te maken de komende jaren om een kamertje. Hij kreeg iedere dag een zorgmelding, daar in Italië, zo'n Jacco Silvertand. Maar hier in Limburg, daar gaan we weer anders om met dat soort mensen. Moet je maar eens kijken. Hier in Limburg, dan maken we die beleidsmedewerker, cultureel erfgoed en mergelgroeven bij de gemeente Valkenburg aan de Geul. Kijk, de gemeente Valkenburg aan de Geul maakt zich daarmee ook schuldig aan de historische moppetrommel, van fucking Limburg. Het is werkelijk, ik verzin het niet. Kijk maar, hier, dat is gewoon de LinkedIn van hem. Ik verzin het niet, hier staat het gewoon, Kijk, misschien het zinnigste wat hij heeft gezegd, daar bij de History Channel, dat zijn de woorden het oude Egypte. Dat is misschien nog het enige, want als je het een beetje vertrekt, heeft hij ergens wel gelijk. Want die Romeinen, die hadden natuurlijk ook afgekeken van de Egyptenaren. Die hadden het niet zelf bedacht, die zagen dat in Egypte, denken, wow, zo moet dat dus. En je ziet hier, een tempel, dat is ook alweer, hier tempel van Luxor, de echte. Die hebben het trouwens mooi gerestaureerd, valt me op, die Egyptenaren. Met de kleur die erbij hoort en zo. Ja, hier hebben ze best wel nog wat werk in gestoken. Dat zou je eigenlijk met Plateau van Kaasstad ook moeten doen. Zoals die Egyptenaren dit allemaal hebben opgelapt. Ja. Kijk, hier zien we nog meer. Dit is dan nog eens 2000 jaar ouder, dit allemaal. Dit is allemaal voor 2000 voor Christus. Ja. Die tempel van Karnak en dat soort zaken. Je ziet ook, hier, de pilaren en zo, helemaal mooi versierd. Vol met de hieroglyphen. Hier het plafond was zelfs versierd bij hun. Snap je? Ja. Dus dat is ergens wel logisch. De Egyptenaren hadden dat als eerste gedaan. Toen hadden de Romeinen dat gekopieerd, eigenlijk, en hebben ze dat nageaapt. In het hoofd van die Romeinen zag die Kaasstadgroeven natuurlijk ook uit als dit. Weet je wel. In werkelijkheid was het allemaal wat krommer dan dit hier. Dit is een hardere steensoort. Wat die Egyptenaren daar hebben. Maar, ik vind het zwaar indrukwekkend hoor. Hier, moet je eens kijken, wat detail wat erop zit, joh. Niet normaal.
zou eens willen weten waar hij allemaal over praat. Wat hier allemaal op, wat hier staat gewoon. Maar kijk, je ziet, hè, al die restauratietjes erin. Zie je, hier is cement gesmeerd. Daar is wat erop gesmeerd. Dus ze hebben zich wel een goede moeite gedaan hier in Egypte. Goed. De historische moppetrommel. Kijk, hier wordt die leuk, hè. Dus die presentator vraagt van, hoe kan dat dan? Kut. Hij vraagt, hè, hoe kan dat dan? Zijn de mensen de kennis verloren? Ja, zegt Jacco. Nadat de Romeinen vertrokken was de kennis ook weg. Maar wacht eens even. Hoe bedoel je de Romeinen vertrokken? Dat is het enige dat moment dat hij het woordje Romeinen gebruikt. Ja? Hij zegt, nadat de Romeinen vertrokken was de kennis ook weg. Nou kijk, de Romeinen die kwamen in 57 voor Christus. Ja, arriveerden ze bij Castert. Dat hebben we heel duidelijk weten te pinpointen. En ze gingen ongeveer, wat was het, 450 jaar later, toen Rome de laatste keer door de barbaren werd vernield. Daarna zakte het rijk eigenlijk ook in elkaar. Dus we zitten met een gat van 700 jaar, hè? Die Crusaders. Maar let op, dus door zijn uitspraak, hè, hij zegt dus toen de Romeinen hier waren, was de kennis ook hier, zegt hij indirect. Ja, want Jacco zegt, nadat de Romeinen vertrokken, was de kennis weg. Dus Jacco zegt eigenlijk, toen de Romeinen hier waren, was er ook de kennis om dit te maken. Ja, dus ergens verlult hij zichzelf gewoon met die uitspraak. Ja. We vermoeden dat ze de kennis daarna weer mee terugnamen van de kruistochten, 700 jaar later. Ja, ook grappig dat vrijwel alles wat hij daar zegt bij de Cities of the Underworld, hè, het is allemaal vermoeden, misschien, mogelijkerwijze, bla bla bla. Weet je wel. Nergens komt hij met een bron aanzetten of met harde bewijzen, gewoon niks. Het is nogmaals, het is historische moppetrommelniveau. Hij raaskalt en stottert en stamelt dat ze de orde van de arme ridders van Christus en de tempel van Salomo mee terugnamen die gigantische kastelen bouwden. Vraagteken, vraagteken, vraagteken. Ja. Ze, waarschijnlijk de pelgrims dan, denk ik dan, want dat noemt hij nergens. Dus hij denkt dan dat ze, de pelgrims, de tempeliers, mee terugnamen, die gigantische kastelen bouwden. Oké, hebben we misschien zo'n gigantisch kasteel in de buurt, of, ja? De Romeinen bouwden ook gigantische kastelen, die zijn nog wel groter. De Engelenburg staat gewoon nog, hoor. Kan je gaan bekijken. Dus dat is, hier begint over tempeliers. Ik zweer jongens, ik heb nog nooit iemand over tempeliers gehoord in Limburg, behalve hem. Luister, nou, onze gekke Rob Haberts, Ed Sponsius, supergrootmeester van de sok, die noemde zich ooit online Jacques de Molay, op het Berglopersforum. Ja, de naam van de laatste grootmeester van deze tempeliers, die samen met 40 anderen eindigde op de brandstapel in Parijs in 1307. Dat zal ook wel niet voor niks zijn geweest, hè, als je met 40 man op een brandstapel eindigt. Dat is niet vanwege stinkvoeten. Ook niet in die tijd. Ja, dus dat is eventjes ook een noot om erbij te zetten. Maar goed. Ze gaan nu naar een kamer met een kruis. Dat is die kamer met die hangman en die artillerie op het plafond. Ja, inderdaad, gek. Dat was een stukje bewijs, wat ik ook al aan het zoeken was de hele tijd. En dat was hier. Ze zat er, moet je eens kijken. Levensgroot. Een fucking gallig. Gewoon op het plafond getekend. En dat ontkennen ze allemaal. Dat fotograferen ze allemaal niet. Maar die is natuurlijk wel erg belangrijk, hè.
dit hier vind je gewoon alle symboliek, die kruisgang, waarmee je dus dat fort kunt identificeren. Ja, als de tekening van de slag, daar, wat ernaast, wat Sint-Joris en de Draak genoemd wordt. Ja, als je zo blind bent dat je niet kunt zien dat dat gewoon een slag is, ja, dan kan je eventjes daarnaast naar die gang gaan. En dan kan je hier ook gewoon even heel duidelijk te zien krijgen dat het gewoon fucking Romeinen waren, die daar de boel, die de baas waren daar. Niks anders, geen Tempeliers en noem het maar op, mafklappers, of de gemeente Maastricht, of daar gaat nog een met een drone, een logo van de gemeente Maastricht, op het plafond tekenen, en dan zeggen ze ja daarna, ja kijk hier, een eigendoms-icoontje, weet je wel. Ik zweer, zo rolt geschiedenis. Als je niet oplet, dan vervalsen ze de boeken en dan gaan ze beweren dat ze al 10.000 jaar de baas hier zijn. Terwijl ze pas vanaf gisteren de baas zijn. Ja. En als je dat maar niet gelooft, dan moet je maar eens kijken wat daar bij de berg Hebron en zo allemaal gebeurt. In Syrië tegenwoordig. Ja. Dan krijg je allemaal dit soort dingetjes. Krijg je gewoon live, krijg je dat daar te zien. Ja. Hoe ze met een busje de berg oprijden en gewoon de boeken beginnen te drukken. Daar. Weet je wel. De dag nadat het veroverd werd. De dag nadat het veroverd werd, stonden ze al de boeken te drukken, weet je wel. Hè? Waarin stond dat het van hun was. Dus. Nou, hier. Ja. Hier zo. Hier zijn nogal wat dingetjes. Hier valt nog wel wat over te zeggen. Even kijken. Barbarians Lair. Kijk, risked the same horrible fate as their ancestors, the Knights Templar. Think of the implications. Kijk wat hij allemaal zegt. Wat die gast allemaal zegt, jongen, dat bespreek ik nog niet eens. Verdomme man, ik had hem ergens gezien hier. Dat ding op het plafond, weet je wel. Die... and forbidden rites and rituals may have survived, quietly passed on for generations. Here, 30 feet beneath the modern town, we found... Kijk, daar heb je hem toch. Hier, leg me deze eens uit. Dit is gewoon het schema van een legerfort, als je het mij vraagt. Hoor je ze allemaal nooit over? Daar hoor je ze nooit over, nee. Possible evidence that the quarrymen of Maastricht were descendants of the Templars. Kijk. Dit is belangrijk. Kijk, hier zie je dus weet dat ding. De Romeins artillerie dingetje. Het is geen pijl en boog, weet je wel. Want wat doet anders hier? Hoe ziet het uit als een vliegtuig, hè? Dat is die Romeinse artillerie. Die ik al een paar keer heb laten zien. Je ziet hem schieten hier ergens op een target. En daarnaast liggen een berg lijken. Maar ik kan me ook vergissen. Het kan ook zijn dat ergens anders een duidelijkere staat. Ja, die wat vervolgens weer ergens op schiet. Want dit zijn wapens of zo wat je duidelijk ziet liggen. Kijk maar, dat is pijl en boog hier, 3 keer. Dus dit lijken er wel 3 die plat liggen gewoon. Maar je ziet in ieder geval zo'n ding zie je schieten op een target, een stukje verderop. En daarnaast liggen een berg lijken. Ja, wat heeft dat nou in godsnaam met de middeleeuwen te maken? Dat is één groot oorlogsding gewoon. Je ziet ze alleen maar oorlog voeren, man. Daar op het plafond. Echt waar. Dat is een oorlogsobject, die groef. Het is geen grot, het is geen mijn. Ja, het is een fucking fort. Heel simpel. Het is een fort, ja, waar een leger de baas was. En waar ze ook gewoon een hoop slaven rond hadden lopen. Simpel zat. Want die Romeinen, die liepen op... de hele economie liep daar op slavernij. Dat is algemeen bekend. Ja... Dan komen we bij het interessantste stuk. 24 minuten. Hier, dan kunnen de wappies, hè, die kunnen wel losgaan.
Jacco gaat een vergelijking maken tussen de vrijmetselaars en de orde van de arme ridders. Hij zegt dat de vrijmetselaars de opvolgers zijn. Hij bevestigt inwijdingsrituelen. Ja, ook ik, Bob de Zomer, bevestig het zien van inwijdingsrituelen in een mergelgroeve. Ja, mag je nog eens een keer, dat zal ik, hier, ik zal het nog eens zeggen. Ook ik, Bob de Zomer, bevestig het zien van inwijdingsrituelen in een mergelgroeve. Dat was in dit geval Groeve de Keel. En dat was een van de studentenvereniging. Die deden dat. Ik zweer, daar zaten, zeker, daar stonden er gewoon een paar met een boek en ze hadden een pentagram gemaakt en er brandden vuurtjes en er zaten er 2 geknield. Weet je wel. Ja, en die waren bezig met een echt, een satanisch inwijdingsritueel. En wij hadden ze daar, ja, wat zal ik vertellen, echt te veel. Wij hadden ze daar gewoon betrapt en ik weet niet, ja, moet je maar aan Mattie gaan vragen hoe dat allemaal zat. Die was ook erbij. Mattie en Leijament, die waren ook erbij. Ga hun van verder vragen hoe dat allemaal zat, want anders heb ik het weer gezegd. Over hoe je begint als, oh ja, dus hier zegt Jacco, hoe je begint als een leerling en groeit in je expertstatus. En wie weet word je ooit wel een echte connoisseur. Hè? Zoals Jacco. Ik zweer, hij zegt dat gewoon hier. Dat is, ga het maar nazoeken. Barbarians Lair. Cities of the Underworld. Ik zweer dat hij dat gewoon zegt hier. Je kunt je voorstellen dat mensen in deze kruisgang samenkomen om een nieuw lid in hun groep te verwelkomen. Ja. Kijk. Op dit punt zijn het geen complottheorieën meer, maar dit zijn daadwerkelijk echte complotten. Ja, mensen, dit is gewoon zorgwekkend. Wat weet Jacco Silvertand van vrijmetselaars? Die man zou in moderne termen een complotdenker genoemd worden. Ja... Maar jullie noemen mij liever de complotdenker hier. Dat vind ik nog het ergste. Dat ik beschuldigd word, ja, voor allemaal dit soort rotzooi. Terwijl het enige wat ik doe is een fucking boek lezen en jullie laten zien wat er in dat boek staat. Ja, want zelfs tegenwoordig zijn ze zo stom in Limburg, jongen, dat het gewoon werkelijk gewoon gevaarlijk begint te worden. Ja, echt. Als je iets van hersens hebt en je hoort me dit spreken, jongen, stap in de trein naar Brabant en kom nooit meer terug. Ja, dan verdien je ook nog eens meer. Die man zou in de moderne termen een complotdenker genoemd worden. Een wappie. Hij levert ook niks van bewijs van al die zware uitspraken. Valt je dat niet op? Ze wandelen maar wat door de groeven. Langs de minst interessante plaatsen eigenlijk. En dat doen ze heel krachtige uitspraken die helemaal niet kloppen. Ja, zoals de blokbrekers waren 2 meter hoog en zo. Klopt gewoon allemaal niet. Klopt gewoon allemaal niet. Ja, kijk. Vraag me af of die wel erin mocht hier. Dit was de ingang toen van Kaasstad. Een illegale ingang. Lekker kolenman oppompen. Ja. Dus. Kijk, met die vrije metselaars. Dat is geen complottheorie. Dat is daadwerkelijk. Die bestaan gewoon. Kijk, hier is Josias van Aartsen en die opent een nieuwe loge ergens. Kijk, ze staan allemaal erbij te lachen. Ja. Dat zijn mannetjes die zijn slim. Die hebben de truc, die kennen trucjes in de samenleving die jullie niet kennen. En dat spoken ze gewoon uit de hele tijd. En vooral wat ze bij mij geflikt hebben. Dus ja, gewoon je denkvermogen in twijfel trekken. Ja, dat is een mafkees. Ja, dat is een echte Mongool. Och jongen, geloof je dat? Weet je wel, allemaal die bullshit. Dat, klappen van de zweep, dat ken ik wel.
Kijk, en die vrije metselaars, dat is eigenlijk gewoon hetzelfde clubje als, dat is, kijk wat Andrew en Tristan Tate, wat die doen, hè. Dat is wat zij ook proberen. Ze zijn gewoon heel slim eigenlijk. En ze proberen allemaal van die andere jonge mannen die eigenlijk gewoon bij een voetbalvereniging of zo moeten. Die proberen ze allemaal aan boord te krijgen. En uiteindelijk, dan zul je zien dat zo'n heel groepje gewoon loopt op de tranen, hè, van een paar sukkels die veel te graag erbij willen en die niet erbij mogen. Dat is eigenlijk wat je ziet. Dat is de energie die ze slurpen. Ze doen niet echt iets goeds voor de mens, als je mij vraagt. Ik vind van niet. Dus kijk, hier zie je het, hè. Andrew en Tristan Tate. Ja, daar vertelt ook niemand ook iets positiefs over. Nou, die pakken dat op dezelfde manier aan. Hier, de War Room. Volgens mij 50.000 piek betalen of zo. Mag je hier meedoen. Ja, wat wil ik verder nog vertellen? Complottheorieën worden onderscheiden van verifieerbare complotten. Als een complot bewezen juist is het niet langer een complottheorie. Jacco heeft zelf een complot geleid bij de ontdekking van Ternaje Midden. En dat is helemaal niet geheim. Ja, dat wil ik jullie ook nog even aan het verstand brengen. Dat deze man zelf van de complotten is. Ja. Oh ja, ik wil nog iets. Er was laatst. Hij probeerde weer geld te verdienen via een of ander. Via een of ander dingetje online. Deze hier. Probeerde geld te verdienen, hè? Via een of ander. Wat is het alweer? Oh ja, via Heuvelland Actueel. Of Heuvelland Vandaag. Geen flauw idee. Het TV Limburg van vroeger. Er gaat zoveel media kapot in Limburg. Dat je gewoon ieder jaar weer 3 nieuwe hebt. Ja, want ja, whatever. Wat komt hij nou daar vertellen? Begon hij daar helemaal want tegenwoordig is hij niet meer zo van de Mergelgrotten. Tegenwoordig is hij meer van Nazi-Duitsland. Dus, Nazi-Duitsland, dat brengt hem nou geld in het laadje. En toen zegt daar iemand in de comments van, kerel, waarom leg je niet eens uit waarom jouw naam, jouw eigen naam, daar in die, in dat collaborateursarchief staat? Ik denk van, wat krijgen we nou? Dus ik typ dat in. En jawel hoor, daar staat gewoon Silvertand. Dus bij mensen die fout waren in de oorlog. Daar staat gewoon, ook een Silvertand. Er zullen wel niet veel mensen zijn die zo heten. Maar dat was toch wel hoogst eigenaardig, ja. Ja. Even later was ik ook weer van die nepnieuws site verwijderd. Hè. Zo gaat het ook allemaal in Limburg. Iedere keer als je daar een beetje waarheid komt vertellen, dan flikkeren ze je van de nieuwssite af. Overal, jong, ik zweer, hè. Alleen L1 nieuws is eerlijk. De rest is allemaal fucking corrupte bullshit, als je het mij vraagt. Dat is helemaal geen nieuws. Dat zijn gewoon reclameblaadjes. Wil ik nog iets laten zien? Mannetje, nee. Oh jawel. Kijk. Wat veel mensen ook nog wel eens vergeten. Ja. Is dat je nogal wat pestepidemieën had in die tijd. Ja. Daar hoor ik hem dus ook helemaal niet over, hè. Dus in de 14e eeuw was letterlijk de helft van Europa gewoon omgeknikkerd. Dus ja. Dus ja, inderdaad, ja. Als jij bij die Romeinen, hè, als jouw buurman dood was gegaan in de pest, dan moest jij de belasting van die buurman betalen. Deed je dat niet? Dan namen ze je mee, dan gooiden ze je daar, hè. In het fort mocht je daar mergelblokjes gaan zagen. Kijk, dat soort, daar hoor je ook allemaal niet over.
Hier en daar stortte wet en orde volledig in. Vanuit Egypte wordt over massavluchten bericht. Over het geheel genomen werd het bewind van Marcus Aurelius gekenmerkt door een aantal misoogsten, belastingverhogingen en een constante staat van oorlog. Ja? Zegt hij dat ook al? Hij zegt ergens... Ja, hier, dit is ook eentje. Van de grens met Perzië tot aan de Rijn en Gallië was alles met lijken gevuld. Ja, daar heb je wat. Ja. En dat was 166 na Christus. Zo 200, een kleine 200 jaar nadat ze aankwamen hier op die plaats. Ja. Dat hadden we ook nog eens, hè, de hele tijd. De fucking pest. Dat was nog wat anders dan de corona-epidemie. Een pest. De helft ongeveer van de mensen bleef er aan kapot. Zo 50 tot, nou was het 50 miljoen mensen waren er dood aan gegaan in Europa. En dan woonden er 100 miljoen. Maar er waren meerdere, hè? Meerdere pestepidemieën. Pest van Justinianus. Dat is waarschijnlijk de eerste ter wereld. Dat was al na de Romeinen. Deze was al na de Romeinen zelfs. Justinianus. Tijdens het Romeinse Rijk. Kijk. Pest van Antoninus. Hier, die van Marcus Aurelius. Hè? Waarschijnlijk was het bij deze epidemie niet de pest, maar pokken of een virulente stam van mazelen. Ja. Alleszins waren de gevolgen dramatisch. De historicus Cassius Dio had het over 2000 doden per dag in Rome. De ziekte breidde zich over gans het Rijk uit. Ja, 2000 doden per dag in Rome. Per dag, pik. Ja, jullie snappen allemaal niet wat Rome voor een grote stad was in die tijd, hè. Doen allemaal alsof dat een of ander dorpje ergens in Italië is. Nee, jongen, 2000 doden per dag. Dat is geen dorpje. Maar goed. Dus, beleidsmedewerker cultureel erfgoed en mergelgroeven van de gemeente Valkenburg aan de Geul. Ja, die vertelt je hier werkelijk de grootst mogelijke historische moppetrommelraaskal die ik ooit heb gezien. Dat meen ik. Ja mensen, is het duidelijk? Goed, ik gooi hem erop.